Is weet ik het als pisken en nog ik woonk. Is wat de Jenny Vissach in Jeetje. Tulien moest ik. Wel? Tulien moest ik. Wat beklanken daar ik. Wij daar zich reis het je knap. Wat er giet het dan heen. Stel wanneer ik koe het je waarestje. Wat dan wie. Wat zou ik dan heen naar het goedje. Oh, sjuk. Ik zit in een hotel met een blok zoals een neuter. Een putermannetje woonst. Sjuk, je van de zin? Een putermannetje woonst. Ja. Zijn blatter, wie gaat onder zij een puterman wacht. Agus goed te streng en dat naar pustiga. Schrachen gaat dat hoeramishiga. Agus toen ze bij woestiga heen. Goed gaat jaren gaat pisas. Goed gaat pedas was ze postkroak mako lees. Sjuk. Ja. Wie gaat de geestje koude moeilijk? Wie gaat kakursuwa sin ur dat deuren draast. Die shamach patet na je wachke. Ja, ja. Gemaakt uur. Agus de koe wanneer je gaat janig marakan. Koe en de moeilijk. Nee, warst. Agus een koe wan woord wat janig een niespan. Jane Jiffer hou net de Eastpan agus Marak. Wel, en je laat een marakach voel. Spek aan de loer, agus saun, spek aan de houden, agus unjanjen. Dat gaat verroest, voor dat sinds nee. Shin en Che Yarak. Zij, marakoeks, marakwaan. Agus en jou een koe en woorden, wou toch slecht. Biaset jedishet varst. Ska slišik. Vāt šini vajn blok, agus hatchet. Svāt kā ģārāk sosnāt, džunks beka. Agus vāt šini, kur pøyla tas pøysas støvāums pøyla guņaņen. Ja. Agus vāt gan krach og gan salēn. Ja, ik weet het. Den tainer vågte ikke vi gatt siv til krach og gatt an skina. Vi gatt akke knauiks meg. Pig. Wat boste heen met? Var med fjord, vi gick an gärnig till Weissenthöven. Vi gick för in i steg, skakkarik sås, agus jag i nylonstaken. Schorgiauna, agus krachagi, svaarschärftig om mij, för det var så stöv. Ach, een G-span wou ik jaren naar junks. Ja. Ach, aporin gultschini jaren gelestak. Aporin. Ja, doet je graag als je het saas naar het scoren. Sure.